Geert Arend Roda had deze week zijn kostje oprommen in het Abelensta-stadion en naam van zijn ploegenoten. Het is min of meer een dwongen auskiën, want de 22-jarige Roda komt onder trainer Ron Jans amper om voetbal in ta. Eerst probeer ik gewoon het te knokken en te zorgen dat ze er zelfs op bij wist. Ja, dat lukte dan meer en dan wordt het moment als thuis van ja, misschien moeten we het ooit proberen. Ja. Ja, maar hij is wel een eerlijke kans gekregen van Jans? Nou ja, ik heb aan dat ik het raar vond dat ik in de hele voorbereiding net een hele wedstrijd spelen hier. Ja, dat zei ik nog, denk ik. Maar dan ben je een Fries en dan kun je me voorstellen van eerst zei je niks. En dan zei je nog een keer niks en dan slik je het nog een keer in en dan krop je het alweer op. En dan in één keer komt het bam naar boetenta en dan botst het. Zag ik het goed? Mooie analyse, ja. Ja, zo ben ik wel een beetje. Van dat moment af had de relatie tussen Ron Jans en Roda een deuk op roem. Erevoorzitter Riemer van der Velde had nog bezocht om te bemiddelen, maar voor alle partijen wie het de beste oplossing om op ziek te gaan naar een nieuwe club. Bij Excelsior komt Geert Arend Roda een orde bekendetje in, trainer Alex Pastoor. Doet Excelsior op ziek wie naar versterking, kan Pastoor met de namen van Roda op de proppen. De trainer van Excelsior is charmeerd van de lange middenvelder. Ik denk dat een speler als Geert Arend Roda de Eredivisie verdient. En ik denk dat de Eredivisie Geert Arend Roda verdient. En ik hoop dat dat op een zo fit mogelijke manier gebeurt. En dat zijn carrière hierna een prachtig vervolg krijgt. En waar dat dan is, dat is weer niet aan mij natuurlijk. Geert Arend Roda is opgegroeid bij sportclub Jereveen. Van zijn 8e jaar voetbalt hij al in het shirt met de pompenbladen. Op jonge leeftijd is al gauw duidelijk dat het gaat om een uitzonderlijk talent. En in 2007 maakt het Roda zijn debuut in het eerste. Maar nu, haast 3 jaar later, verdwijnt de laatste Fries met stille trom uit het Abelensta-stadion. Ik hoop dat hij weer omkomt. Het is een hele leuke jongen en hij jet bij Jereveen. Maar vind je eigenlijk net van bij Jereveen, ja, dan moet je toch in ieder geval één Fries erbij wezen. Dat ben ik rood maar eens, maar ja, de trainer bepaalt. Het wordt nog wel even, voordat er bij Jereveen weer een Fries in de basis staan. In het verliezen, wie dat oors, doestien er haast alleen nog maar Friesen bij Jereveen op het veld. In mijn tijd was het zo dat je dus uit een derde klas, je kwam een nieuwe schoot, kwam in het eerste en dan kon je gewoon meehobbelen. En commercieel gezien ging er veel minder in om. En tegenwoordig is commercieel heel belangrijk. Dus de tijd voor een speler is veel korter. Dus hij moet zich gelijk bewijzen. Bij Excelsior ben ze wies met de komst van de Frieske middenvelder. Materiaalman Aad Putters denkt dat Roda hem wel thuisvielen zal in Rotterdam. Ja, er is hier vandaan een Rotterdam naar Friesland gegaan, Breuer. En ja, die heeft het ook daar enorm naar zijn zin. Ik denk dat Roda het hier enorm naar zijn zin krijgt. En het shirtje van Roda is ook al klaar, hè? Ja, dat zal ik even tevoorschijn halen. Nou, laat het zien. Nummer 14. Nummer 14. Dat was vroeger, je kent wel, dat weet iedereen wel. Johan Cruijff nummer. En de letters staan er ook al op, hè, Roda? Ja, staan er ook op, dus hij is er klaar voor. Is er zin in? Ja, zeker. Ik ben een beetje naar stad in naar omgeving en ik denk dat ik er wel een touw hier. En ik heb heel veel zin in om hier een mooie jaar leven te maken. Eén datum zit al omcirkelen in de agenda van Geert Arend Roda. Op 2 april dan speelt hij met Excelsior in het Abelensta-stadion.